En? Nog weg geweest onlangs? Dansen? Ik? Nee. Ik heb gisteren gewoon tv gekeken. Ah ja, tv, ja. Iets tof gezien? Gewoon een filmpje. Ah ja. Lukt het? Ja. Bij mij ook. Dat is goed. Dan zou ik maar verder doen, hè. Ja. Ik zit hier alleen. Ik vroeg me af. Ik zit hier met die ene lijn. Wat zou jij doen? Zou je ze doortrekken? Of zou je ze Rudy, hier... sorry. Ik ben hier echt wel druk mee bezig nu. Sorry, hè. Je bent toch zeker dat alles oké is? Ja, waarom? Je bent zo anders. Zo zakelijk. Zo cool. Ja, we zijn hier ook op het werk nu, hè, Rudy. Niet op café of zo. Zullen we dan in het vervolg in het café gaan? Ah, Rudy, kom. Er is dus niks. Nee, wat zou er nu moeten zijn? Ja, ik weet het niet. Ik weet het ook niet. Dus... Dan zijn we uitgepraat, zeker?